hier een schitterende dag met volop zonneschijn, maar het weer wel koud en vooral in de winkel het vernemen temperaturen gevoelsmatig min zo'n of min 10. Ik jongen vannacht horen we dat heldere waar, opklarings en daarbij zakken de temperatuur naar min 3 en min 5. Dan viel het ook wel weer koud om, want die wind bloot ook stevig jongen vannacht en die is matig en vrij krachtig. Wind krijgt 3 tot 5 uit het Matthäusen. Morgen hebben we ook weer een dag met volop de zinnen erbij. Het bloot het helemaal droeg. En ook in die miantijd hebben we dus weer zeker lege gevoelstemperaturen in combinatie met die wind en die lege temperaturen. Uiteindelijk komt op de thermometers 0 of 1 graad in de plus te staan bij een matige en vrij krachtige wind uit het Matthäusen. En dan het fruitsig voor de komende dagen. Dan hebben we ook waanzin dag met de zinnen erbij, droeg waar, een temperatuur van hooguit 1 graad boven 0. In de nacht naar Tonsie nog lichte frost, min 3 of min 4 graden en is het nog droeg. Maar Tonsie en Vreed krijgen we delslag, Tonsie in de vorm van sneeuw. Maar een zuideestelijke wind komt er mildere lucht vanuit het westen binnen en dat brengt zeker in Friesland wel een paar centimeter on sneeuw. Maar dan toch uiteindelijk in die temperaturen verder omheen en dan hebben we Vreed en sneeuw. Maxima van 4 graden. En als er dan delslag valt, dan is dat vanzelfs in de vorm van reën. Nog een offeltje verder.